Ich bin so Kreuzscher, ich in Schautfurt bin. Die steht noch immer traurig Hus. Ik heb nieuwe schoenen, dat is nog heerlijk. Kom even naar binnen, hè? Even vroegen. Hè? Met de radio op het Ja, wacht maar even. Wat kent? Oh ja, normaal. Rustig aan, daar had ik ook helemaal naar verzonnen. Nee, kijk. Anders is toch die net zo dit in de zon vandaag. Erp! Op het bordes of de vuur? Op het bordes, op het hoofd. Ja. Hoe is die motor met die orde? Oh, weet niet. Oh, dik. Vind je moord leuk of niet? Ja. Ja. Absoluut vind ik. Dat moet nog gebeuren. Ja, ik kom er aan. Nee, ik heb hem nuttig. Oh, dat is een Kijk dat lekker los gaat. Ollie. Ja. Zijn jullie even een goed Ja, tuurlijk. Ja. Ja, we staan hier uiteraard voor onze oude Schoutvoortentempel. Ja. Vanaf 1964 is dit de Schoutvoortentempel. En we hebben elk jaar een jaarorde. En die jaarorde, daar zetten we al vanaf het jubileum, wat we gehad hebben, 5x11, een hele tijd geleden, we gaan weer een nieuw jubileum. Zetten we elk jaar een iets in het gevoel, op de jaarorde wat symbolisch is voor de wie. Ja. En we hebben vorig jaar besloten om een jaarorde te maken en die eigenlijk op te dragen aan de heremiet. Dus op de jaarorde staat de voormalige heremiet. En zonder dat we eigenlijk wisten, dat sticht hier de heremiet nu alles hier weer nieuw leven in zoals blazen. Ja, en wie schoon is dat dan, als het opnieuw opengaat hier om dicht dan het allereerste exemplaar te overhandigen met de heremiet erop. En ik wil graag aan Robin vragen om dit jaarorde aan te doen. Nou, wat te brengen goed. Heer. Dankjewel. Maak je met trots, zou ik Ja, zeggen. gewoon zeker doen. Dankjewel. Veel succes en we hopen dat het nog lang mag open blijven en dat we samen hier een paar schoon dingen neer kunnen Komen zetten. we zeker met u. Dankjewel. Dankjewel. En nu mag ze weer een werkje. Ik zou zeggen, ik kom de zwalen. Nee, helaas. Maar dat is de volgende keer. goed. Ja, zeker. Hartelijk welkom. Dankjewel. Dankjewel. Fijne avond. Dankjewel. Dankjewel. Joris, zo snel kinderen van zondag gegaan. Ja, dat is morgen een goede. Zeker. Er zit toch helaas minder aan werken. 7, 8, 9, 10 en 11. Hallo! Ja, dat is een beetje zo. Hou eens vast. En je hoeft niks. Kom je met de ijs. Hoi hoi. Ik weet natuurlijk Hey Robin. wie de show van. Het is al van vrienden. Daarom ben ik ook niet.
Want wat is uw gedragske eigenlijk die de show? Kloezenaar. Ja, kloezen. Maar ja, bij sommigen is het als een alcohol in de. En dan Reken het niet. is Steve. Kijk eens op razelen. Oh, dat is de opbouwende spanning. We lijken dat dat gaat maken daar. Zes toe, wat? Zag ik. Kijk hoe het. Zo zullen niet zin als stromvult. Dit is even Ik heb Peter. als je nog hebt. Ik heb meer dan 11, maar dat zal wel goed komen. Ja. En dan is het de principe. Nee, zie dat morgen niet. Nee. Jong. Hé jongens, op de vastelavond hè, zou je dan betere vooruitzicht te hebben. En dan mag je toch Dan moest hij in. Dat werd er al lekker gedaan, dat is Hé geen zo'n jongens, probleem. gezondheid! Ik heb een mooiste schoenen en anders dan, dan verplaatsen we het weer hè. Ja. Ik heb hem vastgehoord. We worden dus gewoon dienst. We worden nu dienst. Oh, dat is toch lekker. Leuk, ja. Gewoon weer memorabel. Heel erg dankjewel. Moest even goed Ja, ja. gewoon zich er twee gaat maken. We zetten weg vandaag. Zeer sociaal man. Jongens, dames en heren, nog een